Hallo, welkom in de tweedehandswinkel. Kom binnen. Dus dit eerste deel, dat is allemaal dameskleding. Dan hier achteraan hebben we kinderkleding, pyjama's, lingerie, allerlei. Hier hebben we een aparte ruimte voor de heren. Herenkleding. We hebben hier ook nog tienerkleding, kinderkleding en carnavalskleding. De kringloopwinkel is gevestigd in Westdorpen en een initiatief van de Elisabeth-parochie. Met de vaste actie hopen ze geld op te halen voor een goed doel. De afgelopen 3 jaar, waarvan dit het derde en laatste jaar is, was dat goede doel. Het project van Pater Schwinne in Colombia, in Barranquilla, een arme wijk La Paz, waar men al 3 jaar geleden gestart is met dit project. Men heeft aan de arme bevolking grond ter beschikking gesteld, waar zij groenten en fruit op leren telen. Ze hebben daar ook een opleiding voor gekregen, stadstuinbouw. Het is nu al het 3e jaar en het zal ook het laatste jaar zijn dat wij eigenlijk voor dat project steun geven. Daarna kiezen ze een nieuw goed doel uit om geld voor op te halen. En het einddoel van het project is natuurlijk dat de mensen onafhankelijk kunnen werken en geen hulp niet meer nodig hebben vanuit Nederland. We hebben de toonbank met de prijslijst die hele kleine prijsjes vermeldt. Dat is de grote aantrekkingskracht eigenlijk van onze winkel. Het is niet de eerste keer dat de kringloopwinkel haar deuren opent om geld in te zamelen. Toch heeft de winkel nooit een vaste plek waar ze zitten. Dit gebouw staat eigenlijk leeg, wacht op een huurder. Die is er nog niet gevonden en vorig jaar en ook dit jaar hebben wij dus het geluk dat we in deze ruimte onze vaste winkel kunnen inrichten. Ik neem u eventjes mee deze kant op. Dan passeren we al een zware deur, een kluisdeur. Wel heel opvallend voor dit gebouw, dat jaren terug een Rabobank was. En ik neem u verder mee in de kluis waar we de schoenen verkopen. Vorig jaar werd met alle acties meer dan €30.000 opgehaald. Alleen de kringloopwinkel haalde in iets minder dan 2 maanden al ruim €8.000 op. Daar hopen ze dit jaar natuurlijk weer op. Wel, we zijn gestart 3 februari en we blijven open tot 28 maart. Dat is een zaterdag tot 2 uur.